De mogelijke ondergronden dan. Klanten vragen zelf, waarop kan ik een gietvloer eigenlijk gaan plaatsen? Want daar is ook wat over te vertellen. Daar is heel wat over te vertellen. Mooie Een gietvloer, een mooie box ook inderdaad. We zullen die zo meteen iets wat verder toelichten. Als we kijken naar het concept vloerafwerking, en dan kan dat gaan over gietvloeren, maar evenwel over andere systemen eerder, is het zo dat de ondervloer zal altijd de kwaliteit van de vloerafwerking bepalen. Uiteindelijk is een vloerafwerking altijd iets wat steunt op een ondervloer. Dus als die niet solide is, als die niet droog is of enigszins onbetrouwbaar is, ja, dan kun je nooit garant gaan staan of borg gaan staan voor een vloerafwerking. Dat is principe 1. Als we kijken naar op wat gietvloeren allemaal kunnen geplaatst worden, en dan meer specifiek de systemen die we net hebben toegelicht, waaronder de Soclete die dan eigenlijk een minerale harsvloer is. Sowieso zal het in de eerste plaats afhangen van een stabiele, droge ondergrond. Het meest voorkomende product is een schappenafwerking. Ik toon dat hier even. Ik neem even deze box erbij. Hier zie je een uitvullingsschappe. Dat is in feite een volledige vloeropbouw, een volledige vloerpakketopbouw. Dat start met de uitvullingsschappe. Daar zie je dan de polyurethaan-isolatie. En dan gaan we gaan afwerken met een zeer solide schappe. In dit geval een vezel-compound gewapende schappe. Bijzonder sterk, gaat voorbij netbewapeningen. Kan je heel netjes dichtpolijsten om eigenlijk echt een perfecte cohesie te gaan maken met de vloerafwerking, met de primer die daar overheen komt. Dit is het meest frequent voorkomende. Dit is het meest voorkomende scenario. Maar je kan uiteindelijk een gietvloer op veel meer gaan plaatsen dan enkel een schap. Kan het bijvoorbeeld op hout? Dat kan bijvoorbeeld op hout, maar dan gaan we ontkoppelen. Als we gaan werken op, stel je voor een houten plankenvloer, daar gaan we panelen op gaan leggen. Dus dat zijn eigenlijk gipsvezelplaten, in dit geval van Fermacell. Fermacell, gipsvezelplaten, ja, dat zijn systemen die je in feite aan elkaar vastmaakt, maar niet aan de ondergrond. Dus als je kijkt naar een oude plankenvloer die nog wat kan bewegen, nog wat kan leven, als daar een volledig platform overkomt, gemaakt in gipsvezelplaten, dan heb je een ontkoppeling tot stand gebracht van de ondergrond. Wij plaatsen dan de gietvloer op de gipsvezelplaten en dat zorgt ervoor, wat ook gebeurt, ja, dat altijd een ontkoppeling is. Dus als iets gebeurt onder de vloer, zal het niet onmiddellijk een effect hebben op de gietvloer erop. Dit is dan scenario Fermacell. Je hebt dan ook bijvoorbeeld egalines. Als je met een beperkt hoogteverschil zit om te overwinnen, dan gaan we met een egalinemortel gaan werken. Werkt ook perfect in de meeste gevallen. Maar dat zijn ze niet allemaal. Hè. Er zijn natuurlijk nog scenario's waar Bestaande vloer bijvoorbeeld? een gietvloer kan op geplaatst worden. Daar zijn ook wel wat voorwaarden aan verbonden. Hè? Een bestaande vloer kan, maar. Een bestaande vloer kan inderdaad, maar als we gaan kijken naar bestaande ondergronden, dan in de eerste instantie zullen onze specialisten ter plaatse komen om te kijken, is dit droog? Is dit solide? Dus we gaan dat uit gaan meten, we hebben daar speciale meettoestellen voor. Als dat zo is, dan kunnen we overheen een bestaande tegelvloer. Zelfs overheen een bestaande oude betonvloer. Maar dat is altijd de voorwaarde, is het vast? En niet enkel is het vast, is het ook droog. Ja.